Dit is nieuwsuitzending nummer 161. En het gaat over quotes over de Jezuïeten. En daarvan nummer 3. Ik denk dat dit de laatste is. Ik heb het filmpje nou tot op 30 minuten een beetje lopen fileren. En de rest kunnen jullie zelf gaan kijken natuurlijk. Hè? Maar dit is wel een heel interessant stukje. Dit is het van een ex-katholiek. Luister maar even. G. B. Nicolini, Italian ex-Catholic, in 1854 published the finest Italian history of the Jesuits in existence. Het is een boek uit 1854, dus 1854. Take the Jesuit for what he ought or appears to be, and you commit the greatest of blunders. Draw the character after what the Jesuit... Wat hier staat, take the Jesuit for what he ought or appears to be. Dus als je naar de buitenkant kijkt van een Jesuit, dan ga je de grootste fout. What seems to be in London, you will not recognize your portrait in the Jesuit of Rome. Ja, dus als je een beeld hebt, als je een beeld hebt van wat een Jesuit lijkt te zijn in Londen, dan zal je die Jesuit niet herkennen in jouw beeld van de Jesuit als je hem in Rome ziet. De Jesuit is de man van omstandigheden. The Jesuit is the man of circumstances. Despotic in Spain, constitutional in England, republican in Paraguay. Dus despotisch in Spanje, wat is despotisch ook weer precies? Koningsvereerder. Constitutioneel, dus een grondwettelijk iemand in Engeland. Republikein in Paraguay. En bigot. Bigotry is volgens mij een racist, maar voor een bigot is niet zo'n goede titel. Bigot in Rome. En idolater, dus iemand die van beelden houdt, beelden vereert in India. Bigot in Rome, idolater in India. He shall assume and act out in his own person with admirable flexibility all those different features by which men are usually to be distinguished from each other. He will accompany the gay women of the world to the theater. Dus hij zal de gay, dat zijn van die deftige, dikke dames, de gay women, van ik wil leuke dingen doen. The gay women of the world, van de wereld, naar het theater begeleiden. Hij doet gewoon alles. Een Jezuïet kan alles. And will share in the excesses of the debauchee. With solemn countenance he will take his place by the side of the religious man at church, and he will revel in the tavern with the glutton and the sot. He dresses in all garbs, speaks all languages, no. Ja. Hij kleedt zich in alle kleding, spreekt alle talen, kent alle gewoonten. Hij is overal aanwezig. All customs is present everywhere, though nowhere recognized. Hij is overal aanwezig en wordt nergens als zodanig herkend. And all this it should seem, a monstrous blasphemy, for the greater glory of God, ad majorum Dei gloriam. Je kan toch echt wel voelen dat ik hier te maken heb met een ernstig probleem. Want deze mensen, dit is geen fabeltje waar hierover gesproken wordt. Dit is een boek uit 1851. Dit probleem en is al daarvoor al bekend. Dus Jan Hus heeft al moord en brand geschreeuwd. En Wycliffe ook al. Dit zaakje speelt al een tijdje. En dan krijgen we nu de laatste pagina en dan ga ik hem afronden. The members of the society are divided into four classes. Dus de leden van de vereniging, van de Sociëteit van Jezus, zijn onderverdeeld in vier klassen. The professed, coadjutors, scholars and novices. Ja, de professed, dat zijn waarschijnlijk dat zijn de toppers of zo. Dan zit je de andere, de coadjutors, dat zijn de medewerkers. Daaronder zitten de leerlingen, de scholars. En de novices, dat zijn de kleuters of zo. De nieuwelingen. There is also a secret fifth class. Er is ook
een geheime vijfde klasse. Alleen bekend bij de generaal en een aantal geloofsvolle jezuïeten. Known only to the general and a few faithful Jesuits, which perhaps more than any other contributes to the dreaded and mysterious power of the order. It is composed of laymen of all ranks, from the minister to the humble shoeboy. Ja, daar hebben ze er dus over dat er een vijfde orde is. En die bestaat uit laymen. En dan ga ik toch eventjes opzoeken wat het woord nou precies betekent. Irriteert me dan toch. Ik had nog Google Translate opstaan. Kijk, hier zit hij. Voor mij zijn het werklieden. Leken. Oh, oké. Okay. Niet ingewijden. Maar dan van alle markten thuis. Leken van alle ranken. En dat geldt dan van minister tot een schoenpoetser. Nou, gezellig zeg. These are affiliated to the society, but not bound by any vows. They are persons who will make themselves useful. They act as the spies of the order and serve, often unwittingly, as the tools and accomplices in dark and mysterious crimes. Zo, dat is even lekker leuk. Ik heb persoonlijk kennis gemaakt met mensen die verklaarden dat ze inderdaad spion waren. En die hingen rond in de kroeg, net als ik. Ja, het zou ervan kunnen barsten. The Jesuit Father Francis Pellicot candidly confesses that the many illustrious friends of the society remain occult and obliged to be silent. Ja, obliged to be silent betekent ze hebben een plicht tot zwijgen. Zwijgplicht. Omerta. En dat is precies wat die Jezuïeten zijn. Die Jezuïeten zijn precies dat wat Jezus is, maar dan achterstevoren. Helemaal niet dat waar hij voor stond. En juist doordat Jezus op deze aarde gewandeld heeft, konden de Jezuïeten hier zoveel geld mee verdienen. Juist omdat Jezus zo'n gelijk had, konden de Jezuïeten hier een enorme business van maken. En iedereen is erin getrapt. Maar het zijn een stelletje criminelen. Het is gewoon mafiosi. En ze hebben onze regeringen allemaal lopen ringeloren en bij de neus genomen. En hun verteld dat de btw omhoog moet. Want als de btw omhoog gaat, dan kan er wel een iets hogere afdracht komen aan Europa. En waar denk je dat die centen van Europa naartoe gaan? Naar het IS radiostation of zo? Of het ISIS, wat heet dat, International ISIL of zo heet, ISIL station toch? En in het luchtledige kan je dan een beetje rondlopen, zweven, op onze kosten. Waarom eigenlijk? Wie heeft al die onzin voor nodig? Het is een organisatie en die wil ons gewoon domineren en dat doen ze al heel erg lang en dat doen ze ook ontzettend goed. En dat is met name dat ze het zo goed doen, omdat wij overal intrappen. Want ja, het homohuwelijk, dat is er maar 23% btw erbovenop. Dus wat hebben we het dan over? Bij elkaar 21 plus 23, nou dat is 44% btw. Nou, dan kunnen we al extra mooie homohuwelijken realiseren. Met nog meer kinderadaptatie. Zo. Of nog meer ontaarde mensen van Syrië hier naartoe. Ja, zeg het maar. Ze doen echt alles om ons gewoon onderuit te schoffelen. Ze weten gewoon niks beters te doen. Denk ik eigenlijk wel, tot mijn grote schrik. Ze dienen dan God. Maar welke God is dat? Want ze hebben het de hele tijd over Maria. En sinds wanneer is Maria nou weer God geworden? Ik ben de geschiedenisboeken vergeten of zo. Maar in de Bijbel staat dat niet.
Jezus is onbevlekt ontvangen. Denk daar maar eens over na. Geen vervelende moeder, kan je ook zeggen. Misschien wel een aardige moeder. Ja. Ik ben geen bijbelgeleerde of zo. Daar ga ik geen discussie over hebben. Maar wat ik wel weet, is dat wat deze Jezuïeten doen, dat kan echt niet. Dan kan je lekker 4 keer op je buik gaan schrijven. Nou, hartstikke bedankt dat jullie hier naar geluisterd hebben. En op zijn Hamburgs zeg ik dan tjus. Dag lieverds. Tot mijn volgende onderwerp, wat ik vast weer ga verzinnen. Maar hiermee ben ik klaar. Hey, dank jullie wel voor het luisteren. Doeg!